Zijn vader Mathieu Steins was 45 jaar lang de stadsbijaardier van Maastricht. Zoon Frank nam 10 jaar geleden het stokje over. Hij speelt ook viool in het Johann Strauss Orkest van André Rieu. En vandaag is Frank Steins hier met zijn mobiel carillon. Dat neem je eventjes zo op je schouders mee. Ja, in de achterbak. In de achterbak. Je hebt het ding zelf ontworpen, hè? Nou, ik heb het samen met André ontworpen. Want we hebben een keer een concert gegeven, een jaar of 2 geleden, op het Vrijthof in Maastricht. En daar heeft hij me behoorlijk hard naar boven laten lopen om daar samen met hem het carillon te bespelen. Ik zat boven in de toren. Ja. En hij zat beneden op het Vrijthof met het orkest. En we hebben samen gespeeld. En ja, dat was voor mij een van de leukste ervaringen die ik ooit in mijn leven heb gehad. Ja, ik zie je rennen. Nou, dan zie je ook meteen waarom dat we voor een mobiel carillon hebben gekozen. Want dat trappenlopen, dat hou je maar een paar keer vol. Maar toen hebben we gekeken of we niet konden zorgen dat we dat ook tijdens de concerten konden doen. En toen hebben we dit speciaal ontworpen. Het is in 5 minuten uit elkaar te halen, door elke deur te duwen en overal op te bouwen. Ja. En zo hebben we meer dan 100 concerten over de hele wereld gegeven met dit toch typisch Nederlandse instrument. En die klokken, hoeveel klokken zitten erin en wat zijn het allemaal voor klokken? Het zijn bronzen klokken. Klokken worden van brons gemaakt. Er zijn er 41. Ze worden met de hand gemaakt. Ze zijn hier in Nederland gemaakt door Petit en Fritsen, klokkengieterij. Elke klok wordt nog op middeleeuwse wijze eigenlijk met de hand gemaakt. Ja. En want dit is een gigagewicht, hè, wat je hierbij hebt. Het valt op zich nog mee. Het is het kleinste mobiele carillon dat er eigenlijk op de wereld bestaat. Maar je hebt het toch over zo'n 1400 kilo aan brons. 1400 kilo. Ja, letterlijk heavy metal, hè? Ja, precies. Hoe word je nou bijaardier? Nou, in mijn geval was het heel duidelijk, omdat mijn vader stadsbijaardier van Maastricht was. En ik als klein mannetje van 5 al met hem de toren in mocht. En daar genoot van het uitzicht over de stad en de klokken. En mijn vader die over de stad speelde. Nou, dan het virus is overgesprongen. Ja. En zou je kunnen zeggen, is het carillon nou iets typisch Nederlands? Of is het, we hadden het al net over internationaal. Het is toch ook wel... Nou, Nederland en Vlaanderen hebben samen ongeveer de helft van alle carillons in de hele wereld. Het is echt typisch ons nationaal instrument, zeg maar. Het is even typisch voor Nederland als de balalaika voor Rusland of de doedelzak voor Schotland. Alleen zo weinig mensen bespelen het carillon. Ja, we zijn wel met een paar man. Ja. En jij bespeelt hem daar, hè? Op afstand. Ja. Leg dat nog eens heel eventjes uit. Nou, normaal gezien trek je met die toetsen de klepels tegen de klok aan. En die zijn zo zwaar dat je dat niet met de vingers kunt bespelen. Dus dat doe je door met de vuist op die toetsen te slaan. Alleen omdat dit een prototype is, eigenlijk een uniek carillon, dat speciaal ontworpen is om in samenspel met het orkest te spelen of binnen te staan. Elke aanslag van mij wordt gemeten en wordt digitaal doorgegeven aan een hamer die hier in de klok zit. En zo kan ik toch ook binnenshuis concerten geven. Oké, en wat ga jij nu zo dadelijk voor ons spelen op het carillon? Nou, klokken die horen bij uitstek bij Kerstmis. Ja. Er zijn zoveel liedjes, kerstliedjes die over klokken gaan. En daar ga ik een beetje een medley van maken. Oh, wat leuk. Nou, we gaan naar je luisteren. Een medley van kerstliedjes op het carillon. Heeft het carillon nog een naam eigenlijk? Nou, het is een mobiel carillon. Gewoon, ik moet nog eens een keer wat creatiefs... Ja, een mobiel carillon. Oké. Kerstmedley op het mobiel carillon. Ja.
Een hele grote speeldoos is het eigenlijk, hè? Ja. Ga je er nou ook mee naar feesten en partijen? Nou, als er iemand is die zijn evenement met toeters en bellen wil opluisteren... ik kan in ieder geval voor de bellen alvast zorgen. En als je wil neem ik de toeters ook nog wel mee. 1400 kilo bellen. Precies. Oké, dankjewel Frank.